Mijn naam is Gerard Jonkman en wij rijden met een Citroën CW2 in tractorpooling. Tractorpooling bestaat uit een klasse, dat noemen wij de two-wheel drive klasse. En het moet gelijk aan een auto zijn die in de productie zit. Dus je kiest allemaal een voertuig, in dit geval is dat een Citroën. Ik vind Franse auto's altijd wel leuk. Ik heb vroeger wel zo'n Citroënnetje gehad. Laag gewicht, leuke uitstraling, nostalgie. We zijn ooit een keer begonnen in 1987. Uiteindelijk zijn we naar een hogere klas gegaan als NTTO. Daar zijn we ingekrapt in 1991 en sinds die tijd doen we dat. En zijn we eraan verslaafd. Nou, in 1987 zijn we begonnen met een oude Amerikaan. Een grote Chevrolet uiteraard, met gewoon een Van-jachtmotortje erin. Je last er een paar steuntjes aan en een beetje beveiliging en je gaat beginnen. Het was toen in de kleinere klasse, zou ik maar zeggen. Nou ja, dan ga je een stapje verder en een stapje verder. Dus in 1991 hebben we de eerste gebouwd. Dat had je dan de Sledgehammer. Die heb ik toen de tijd ook meegebouwd. En daar zijn we mee begonnen. En in 1993 zijn we met deze Citroën begonnen. En dan krijg je natuurlijk de volgende stap. Dan gaan we een stapje groter. Ja, dus elke 2-3 jaar bouw je weer een nieuwe. Door allerlei omstandigheden, ook levensomstandigheden, hebben we een keuze moeten maken. Want we rijden internationaal, zoals dat heet. Dus je bent heel het jaar van januari, februari begint het al, tot oktober ben je gewoon vol gas elk weekend weg. Dus het is wel een happening. Het stopt eigenlijk nooit. Die innovatie moet ook doorgaan. Daar gaat deze sport om. Elke keer als je remt ben je een meter kwijt. Dat wil je niet in tractorpooling. Nou, dat kan ik niet inschatten hoeveel wedstrijden wij hebben gereden, maar duizenden. Want we reden zowel in Frankrijk als in Nederlandse competities volop. Dus je bent elk weekend al bezig. Het is niet alleen in Nederland, dus je maakt ook wel wat kilometertjes. En we hebben veel prijzen, maar ja, daar doe ik het echt niet voor. Het is gewoon het gevoel dat je iets maakt wat heel blijft en je ermee kan winnen. Dat is eigenlijk de truc. Tractorpoolers maken bijna alles zelf. Er wordt niet veel gekocht, wordt allemaal geïnnoveerd en bekeken en technisch verbeterd. Ja, als je ziet wat wij hier gemaakt hebben, we hebben natuurlijk allerlei soorten voertuigen gehad. Als iemand dat koopt, heb je weer wat centjes, bouw je weer wat nieuws. En zo gaat die truc verder. Dan hou je het financieel ook een beetje onder controle. De motorblokken zijn in onze klasse gelimiteerd. En binnen die klasse kunnen we dan binnen de motor zeg maar wel rommelen. En dat zit dan in een aluminiumblok. Vroeger was het staal. Als het stuk ging was het echt stuk. Aluminium kan je wel repareren. Dus de blok komt uit Amerika. En de rest bouwen we eigenlijk allemaal zelf op. En zo bouw je eigenlijk naar eigen believen wat jij denkt. Wat goed is voor je. Hoge toeren, lage toeren, veel vermogen, hoog koppel. We zijn allemaal aan elkaar gewaagd. Zeker in die klasse. Volgens de boekhouding, in Amerika met testen, kom je ongeveer aan een 3000 pk. Je hebt het vermogen nodig, maar je moet het aan de baan krijgen. Uiteindelijk is het de truc bij de banden. Daar moet het gebeuren. Die motor kan 4000 pk leveren, maar daar kom je gewoon niet vooruit. Dan heb je te veel vermogen. In de buitenwereld is het, dus het publiek zal ik maar zeggen, is het wel een leuke, interessante klasse. Want het zijn allemaal eigenzinnige autootjes, allerlei verschillende types, die allemaal voor het publiek herkenbaar zijn. En dat zie je met een grote trekker natuurlijk niet zo erg. Een 2,5 ton lijkt voor de buitenwereld ook op een 3,5 en die lijkt ook op een 4 ton. Alleen dan hangt een motortje meer of minder op. Dit zijn geen goedkope machines. Als je dit zou moeten bouwen, dus, jullie als zelf, je moet dat kopen, dan moet je rekenen dat je toch wel gauw richting 1,5 ton gaat. Dat doen wij niet. Wij zijn allemaal prutsers. Dus we maken dat staal zelf, we lassen het zelf enzovoort en we spuiten het zelf enzovoort. Bepaalde dingen, banden moet je kopen en een motorblok moet je ook kopen. Dat geeft aan dat je heel erg rijk bent. Nou, dat zijn we helemaal niet. We werken hier gewoon zo'n 600 uur per jaar. Ik heb 10 jaar geleden, zo'n beetje 10, 12 jaar geleden, dit stuur aan mijn vrouw overgegeven. En die heb ik 1 keer laten rijden. En sindsdien ben ik het stuur kwijt. Ik krijg hem niet meer terug. Dus de vrouw rijdt hier nog eens. Ze vinden het nog steeds leuk. En ik support dat uiteraard. En wij werken eraan. De sport is dan allemaal onder druk. Wegens het milieu staat het allemaal onder druk. Dat is wel heel jammer. Want de jeugd kan daardoor ook niet verder. Worden verder geblokkeerd.
En wij zitten dan in een fase, we hebben het meegemaakt, maar we zien wel dat het steeds moeilijker wordt. Elektrisch niet zalig maken, die kan wel ook vermogen uithalen, plaatselijk en snel. Maar de accu's en zo zijn nog niet helemaal op orde. Dus dat is nog het loopt wel, er is er één. Maar of dat het wordt, weet ik niet. Iedere mens die daar staat, die vindt het heerlijk dat dat herrie maakt en die motor nog geluid maakt. En dan hoor je bzzz, ik weet niet. Daar moeten we aan wennen, denk ik. Ik heb sinds 2 dagen een elektrische auto. Ik heb mijn leven lang van je achter gereden. Ik weet ook niet wat ik meemaak. Het rijdt leuk, maar ik mis wat. Dat is met dit ook. Nee, dat gaat er nog niet komen.